Dit is de kabel die hier is herbium, daar is cubaat. Nou, je kunt zien begin april of eind april is nog niet zoveel aan de hand. Maar hier zo is het mei. Er is hier wat aan, er gebeurt hier wat. En tegen eind mei zijn er zoveel verstoringjes dat het voor ons tijd is om iets te gaan vervangen. Dat hebben we ook gedaan. Op 4 kilometer is een kabelverbinding stuk vervangen. En die heeft dus uiteindelijk geen stroomstoring gegeven. En dat is correct de bedoeling van de nieuwe storingsmeter. De Smart Cable Guard bewaakt de kabel en moet ervoor zorgen dat de netbeheerder al ingrijpen kan voor het recht wat mis is. Het systeem stuurt dan automatisch een waarschuwing naar het bedrijfsvoeringscentrum. Vervolgens gaat de monteur op pad om de kabel te repareren of te vervangen. Nou, hier zien we eigenlijk de kern van het systeem. Dat is een kastje dat om een kabel heen zit. En die kan meten, samen met een kastje aan de andere kant van deze kabel, of er een stroomstoring gaat plaatsvinden op die kabel en wanneer dat zal zijn. Het systeem is het Aronier U-testen op de kabel tussen RBM en cubaat. Maar succes, want de slimme meter had in elk geval een grote storing voorkomen kennen. Nadat de proef slag is, wordt het systeem op meer plekken inbouwd. In Friesland gaan we het systeem op dit moment inzetten op verdachte kabels. Dus kabels waaruit wij uit andere informatie weten, daar is misschien wel iets aan de hand. Daar zetten we dit systeem op en die kan dan meten of dat zo is. Dan kunnen we meteen allerlei dingen repareren en dan kan het systeem naar een andere kabel. Het moet ervoor zorgen dat de stroom bij jou thuis in de toekomst volle minder vaak uitvallen zal. Al is een storing net helemaal uit te sluiten. Veel stroomstoringen worden veroorzaakt door graafschades. Ja, die kun je gewoon niet voorkomen hiermee. Je weet wel meteen waar ze zijn dan. Maar van alle stroomstoringen die om een andere reden ontstaan, kunnen we een groot deel met dit systeem voorkomen.